Het klimaat verandert. Als we niks doen, zijn warme handen en droge voeten straks niet meer vanzelfsprekend. De PvdA wil verdere opwarming van de aarde tegengaan en maatregelen nemen tegen de gevolgen van klimaatverandering. We krijgen steeds meer hittegolven en clusterbuien. In de dichtbebouwde buurten hebben de bewoners daar het meeste last van. Daar zijn vaak de goedkope huur- en koopwoningen. De waterafvoer moet goed geregeld zijn en daarom is het belangrijk dat buurten groener worden. Het is belangrijk water vast te houden om in drogere periodes voldoende zoet water beschikbaar te hebben. De PvdA vindt dat we hiermee rekening moeten houden als we keuzes maken. Waar kunnen we bouwen? Waar is ruimte voor landbouw? Waar komt wateropslag? Enzovoort. De dijk tussen Koehol en Lauwersoog wordt verhoogd om ons te beschermen tegen de zeespiegelstijging. De PvdA is voor een zo groen mogelijke dijk, met voorlanden waarin dieren kunnen schuilen, zilte planten zich kunnen ontwikkelen en mensen kunnen genieten van de natuur. Er moet nu ook een oplossing komen voor de bewoners van de paalrot getroffen woningen in het Veenweidegebied. Overheden moeten samen deze bewoners helpen om de schade te herstellen, want de ellende voor deze mensen duurt al veel te lang. De paalrot is het gevolg van het jarenlang extreem laag houden van het waterpeil voor de landbouw. Daardoor rot het veen weg in het Veenweidegebied en daardoor zakt niet alleen het land, maar komt er ook enorm veel CO2 vrij. Ook verdrogen de hoger gelegen natuurgebieden. Er ligt een plan om het waterpeil in het Veenweidegebied te verhogen. Dit moet nu met vaart worden uitgevoerd. Alles aan doen om het gebruik van bestrijdingsmiddelen te voorkomen. En dat geldt ook voor medicijnresten en microplastics. Al die maatregelen kosten geld. De PvdA is voor een eerlijk systeem van waterschapslasten, waarbij de vervuiler betaalt en de sterkste schouders de zwaarste lasten dragen. Dit is U's Ideaal voor Friesland.